Bewoners uit het dorp de fanfare laten dirigeren. Fanfare Sint-Jozef uit Beringen en fanfare Sempre Avanti uit Grashoek durven dit aan. In de vorm van een maestro-concert. Vandaag zien we op de repetitie van het maestro-concert in de Grashoek. De tweede repetitie voor de maestro's. En voor volgende week dan gaat het in het echtje gebeuren. Er zit ook een jury die gaat beoordelen. En het is ook vooral een muzikale belevenis, een muzikale reis voor deze 3 dirigenten. Ja, loop maar. Oké. Goed, mag ik gaan verzetten alsjeblieft? Oké. 1, 2. Meer is iets. Volgens mij in april of mei werd ik gevraagd en ik merkte dat ik er enthousiast van werd. Ik had het programma, heb ik een aantal keer gekeken op televisie, dat vond ik ook leuk om te kijken. En toen dacht ik, moeten we gewoon doen. Ik vind het wel een beetje spannend, ja. Je doet iets wat je eigenlijk niet kunt voor een groep. Dus, maar het is niet alleen spannend, het is alles in elkaar. Het is leuk, het is spannend, het is ongemakkelijk, het is grappig. Dus ik denk wel dat het een goed concept is. Ik heb eigenlijk als dirigent nu niks te doen, want die maestro's die zijn natuurlijk de hele tijd bezig. Dus daarom denk ik, zet me maar hier. Ja, die teugels loslaten van het orkest is best lastig. Want je wil toch als dirigent altijd de tuikjes in hen naaien. Maar als ze zo'n leuke mensen daarvoor mogen zetten, die ze zelf hebben mogen leren wat dirigeren is, dan is het toch makkelijker geworden. En ik vertrouw mijn orkest ook volledig, dus dat komt gans goed. Ja, en dan steeds kleiner weer. Er zit wel talent bij, maar het blijft wel een beetje aapje doet trucje. Dus laten we dat toch maar op houden voorlopig. Dankjewel. In plaats. Moeilijke aan het dirigeren vind ik toch wel echt de tempoversnellingen. Af en toe de muzikanten aankijken die bepaalde instrumenten doen die dan echt heel naar voren komen. Dat heeft met notenlezen te maken. Ja, dat is ons allemaal niet gegeven, dus we moeten hier op gevuld worden of wat dan nou. Die tempowisselingen en de 3/4 4/4, ja, dat is wel lastig om dat af en toe allemaal op de goede manier aan te geven. Ik dacht, ja, doe eens even staan en doe eens met die armpjes op en neer en het gaat wel. Maar daar kun je toch wel meer bekijken. En als je de uitleg krijgt van de dirigent, dan merk je toch wel van, oh ja, toondommers op dommers letten. Dus daar kun je toch wel meer bekijken als gewoon even met het handje op en neer. Wat ons vooral is opgevallen is dat het zo ontzettend leuk is om met mensen te werken die eigenlijk helemaal geen ervaring hebben. Die staan voor ons orkest en de eerste keer waren ze echt zelf helemaal flabbergasted of van wow, ik doe zo en er gaat wat klinken, wat is dat zo? Continu is er niets. Een moer van geluid. Dus die eerste keer dat hij ervoor ging staan, gebeurde er eigenlijk helemaal niks. Dus zoog ze alleen maar in paniek van ik moet nu mijn beweging maken en dat was het. En dan de tweede keer moesten ze ontspannen. En dat vond ik wel fantastisch om te zien. En als ze dan eenmaal beginnen te lachen en alles komt los, dan begint er muziek te komen. En dan beginnen de muzikanten ook plezier te krijgen.